One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. No is the saddest experience you'll ever know. Yes, it's the saddest experience you'll ever know. 'Cause one is the loneliest number that you'll ever do. One is the loneliest number. Zo, een kapje af, een petje af, voor het Lodewijk College. Nou, ik heb hier een aantal attributen en die wil ik graag even toelichten. Kijk, dit is mijn belletje. Dat betekent dat de schoolklas zo gaat beginnen. Dan hebben we natuurlijk hier een eend. En dat is de docent. Dan hebben we 2 leerlingen. In mijn eentje digitaal op pad. En natuurlijk de presentator, de stadsomroeper van Hulst. Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio. In het Ledel-theater in Oostburg. Maar deze keer niet. Deze keer is het vanuit het Lodewijk College in Terneuzen. En het onderwerp is passie voor wiskunde. Er zijn natuurlijk 2 jongens ingelogd. Dat zijn uit Oostburg. Tim en Ben. Tim, van harte welkom. Nou, ja. Bedankt dat ik in de studio mag komen. Ja, nou geweldig. Ben, ook welkom. Goedemiddag, bedankt dat ik in de studio mocht komen, meneer. Oké, nou we hebben natuurlijk nog een meneer hierbij. Dat is meneer Van Gorsel, de wiskundeleraar. En die gaat met passie jullie straks een les geven. En dat ben ik dus. Ja, dus welkom dat ik bij jou in de studio mag zijn. Het is wel grappig, het is gewoon mijn eigen lokaal. En we doen net alsof we thuis zijn, want ja, Ben en Tim die zijn natuurlijk thuis. En iedereen heeft zijn mond vol over thuisonderwijs, dat werkt niet. Maar dat werkt natuurlijk best wel heel goed. En dat het best wel heel goed werkt. Jan, ik zou je even in beeld zetten. Oh, kijk, daarbij ook weer, dan zien mensen jou. Omdat het best wel heel goed kan werken, wil ik daar wel wat van vertellen. Ben en Tim die volgen bij mij wiskunde, B en D. En die kunnen daar vragen over stellen. Ik heb nu maar een klas van 2. Maar zoals je ziet nu hier midden in het scherm, heb je dus normaal een hele rij met leerlingen. En als ik dan naar chat ga, kijk, dan kunnen ze berichtjes typen. En ik zie dat Tim nu een berichtje aan het typen is. Die zegt goedemorgen. Nou, dat is hartstikke bedankt, Tim. En dan krijg je ook vaak dat ze daar een vraag in stellen. En dan, hij kwam erachter dat het middag was. Dus Jan, jij mag natuurlijk met jouw programma verder. Maar ik heb de eerste introductie van mijn scherm en van mijn display gedaan. Even kijken of alles nog loopt hoor. Alles loopt prima. Helemaal goed. Ga je gang. Oké, Tim en Ben, hoe oud zijn jullie? Ik ben 13 jaar. Dat ben ik geworden op 11 januari 2021. Jullie zijn een tweeling natuurlijk. En hoe oud zijn jullie? Nou, ik ben ook gewoon 13 jaar. Leuk hoor. Ja, jullie zijn natuurlijk een tweeling. En wat voor hobby's hebben jullie? Ik doe wel heel veel. Ik geef ook bijles, scheikunde. Ik ben sinds gisteren ook aangewezen om bijles te gaan geven. Het gebeurt eigenlijk vanuit school. Het Lodewijk College vraagt aan leerlingen wat die tegen betaling bijles willen geven aan andere leerlingen. Ik geef dinsdag mijn eerste bijles wiskunde A. Dat vak dat heb ik zelf niet. Ik heb zelf wiskunde B en wiskunde D. Maar in wiskunde D komt ook wel een groot stuk verrijkende wiskunde A naar voren. Dus ik heb met meneer Van Gorsel overlegd en die zegt van, dan kun je wiskunde A ook wel bijles geven. Dus. Oké, ik zie hier een experiment op mijn scherm. Daar hebben jullie om gevraagd, begrijp ik. Gaan we doen.
Ja, Jan, dit is zo grappig wat er nu gebeurde. Hè? Je merkte dat ze gewoon tegelijk antwoord gaven. En dat gebeurt in de klas natuurlijk ook. Dan sta ik met mijn rug naar de klas. En dan hoor ik de ene stem iets vragen en de andere stem die vraagt iets anders. En dan denk je van, ja, wat wil je nou weten? Maar het zijn er natuurlijk 2. Ik ga dus even laten zien hoe dat werkt. Kijk, hier zit mijn bord onder en hier kan ik kopiëren. Ik pak gewoon de vraag. Iemand heeft, ja, Tim in dit geval, de vraag gesteld. Hoe zit dat met die dobbelstenen gooien? Ik kopieer dat op mijn bord. En hier kan ik over die dobbelstenen gaan praten. Dat zal ik nu even doen, dan kan iedereen meekijken. Er wordt natuurlijk met 3 dobbelstenen gegooid, gewone dobbelstenen. En de som van de ogen moet 5 zijn. Nou, je moet samen dus op 5 komen. Nou, hoe kom je natuurlijk samen op 5? Een 1 en een 1, ja, dan heb je er nu nog 3 nodig. Anders kom je nooit op 5. En dan zet ik er een accolade achter, want ja, op de laatste dobbelsteen is nu een 3 gegooid. Maar die kan natuurlijk ook op de middelste dobbelsteen staan. En hij kan natuurlijk ook op de eerste dobbelsteen staan. Dus hoeveel mogelijkheden? 3 mogelijkheden. Ja, dat is duidelijk. En dan kijk ik, dit is geen moeilijke som. Maar dan kijk ik ze af en toe nog eens aan. Dan zeg ik van, ben je er nog? En dan hoor ik wel eens van ja of nee. En als ik het niet zeker weet, dan ga ik kijken van ze zijn er nog. Ja, is 14b uitleggen. Ik ben met 14a bezig. 14b komt straks. Doe ik zo. Je hebt gelijk hoor. Dan ga ik nog kijken met, hoe kan je nog meer 5 gooien? Nou, je kunt ook 5 gooien met een 2 en een 2 en een 1. Ja, en dat is eigenlijk dezelfde. Want die 1 die kan op de middelste of die kan op de eerste dobbelsteen staan. 3 mogelijkheden. Dus 6 mogelijkheden op 216. Hoezo? Ja, 6 voor de eerste dobbelsteen, 6 voor de tweede dobbelsteen, 6 voor de derde dobbelsteen is 216. En dat kun je vereenvoudigen natuurlijk. En zo kun je best wel wiskundeonderwijs geven. En ja, je zag het al, kun je 14b uitleggen. Met andere woorden, doe het nog maar eens een keer. Maar Jan, jij was nog niet helemaal klaar. Jij was in beeld en het is jouw programma natuurlijk, hè? Want ik ga gewoon wiskunde geven hoor, als ik de kans krijg. Ja, maar ik heb nog een vraag aan meneer Van Gorsom. Hoe is die passie voor wiskunde ontstaan? Kun je daar eventjes iets van vertellen? Ja, dat is natuurlijk eigenlijk gebeurt daar waar nu Ben en Tim ook zitten. Dat is op de middelbare school. Wat is het leukste vak? Ja, dat is eigenlijk gewoon wiskunde. En daarna natuurkunde en scheikunde. Je moet een beetje kiezen. Maar wiskunde heeft toch echt wel mijn voorkeur. En dan het uitleggen van wiskunde is de max. Want dat is zo leuk. Dat wil ik met handen en voeten, met bewegende dingen doen. Hier heb ik een bewegend ding dat Ben en Tim binnenkort gaan krijgen. Dan kan ik daar wat van zeggen. En dat kan je dan laten zien. Het is heerlijk om te doen. Altijd. Waarschijnlijk omdat je altijd een goed antwoord krijgt of zo. Of omdat het klopt. En als je een vraag opgelost hebt, dan heb je geen vraag meer. Want dan is die gewoon klaar. Ja. Misschien zal dat het zijn. Het zit tussen je oren, Jan. Ja. Het zit gewoon tussen je oren. Nou, wat ook tussen mijn oren zit, dat ik een keer een programma gemaakt heb over Extended Classroom. En toen heb ik dus Pieter Witte uitgenodigd en ook iemand van de Rabobank. En die hebben dat allemaal uitgelegd. Hoe past deze les in Extended Classroom? Kun je daar iets van vertellen, meneer Van Gorsom? Kijk, het mooie van dit werk is dat het natuurlijk niet weg is. Want als ik dus hier een filmpje gemaakt heb en ik ga er wat mee doen, dan kan ik gewoon in mijn systeem kan ik het uploaden. En kan ik hier gewoon zeggen van, hier ben ik weer en er staan hier al die filmpjes. Dit is een filmpje die ik gemaakt heb. Dit is nooit weg. En omdat het nooit weg is, ben je er ook nooit van af. Je kunt het gebruiken. Dus ik heb ook leerlingen in de klas die zeggen, meneer, kunt u vraag 35 uitleggen? Natuurlijk kan ik dat, maar ik heb daar gisteren een filmpje van gemaakt. Bekijk dat filmpje eerst eens even. Maar dat is dus met de Extended Classroom ook. Ik weet niet of je dat nog herinnert. Maar in dat lokaal staan op het bureau allemaal laptopjes. Dus die leerlingen hoeven niet op hun telefoontje te kijken naar een filmpje. Die kunnen dus die filmpjes op hun laptop bekijken. Dus het is een toegevoegde waarde. Want ik heb dat vorige week inderdaad gedaan. Ik heb daar leerlingen gehad. Een jongen die vroeg van, mag ik zo'n 35? Ik zeg, ja, jij kijkt eerst het filmpje. Hij zegt van, waarom doet u dit? Ik zeg, daarom doe ik dat. En wil u nog eens een keer zo'n staartdeling doen? Ik zal met jou nog eens zo'n staartdeling doen. Hij heeft dat begrepen. En hij heeft dat ook zodanig begrepen dat hij het op de toets ook goed had. Daar ben ik gewoon trots op. En dat is de meerwaarde van die Extended Classroom. Deze filmpjes raken niet kwijt.
In het lesmoment ben je alleen maar aanwezig. Zodra je de deur dicht doet, is de les weg. Deze les is nooit weg. Want deze les die blijft bestaan. Hoppatee, daarom. Haha, Ja, Jan. ik ga weer naar Tim en Ben. Zeg, hoe staan jullie tegenover, wat is jullie mening voor het online lesgeven? Zitten daar voordelen aan of nadelen aan? Ben, ik vind het persoonlijk gewoon in Oostburg en ik ga aan Terneuzen naar school. Dus dat is best wel wat rijden iedere dag. En die tijd die kan je dus nu nuttiger besteden aan ook wat leukere dingen. En daardoor vind ik het ook effectiever. Ik vind het ook wel redelijk gemakkelijk. En ik heb ook zelf nooit echt moeite ervaren dat ik een leerachterstand zou oplopen of dat iets minder duidelijk was online. Ik weet dat daar heel veel kritiek op is. Maar ik zelf heb dat nooit ervaren dat ik ook maar iets van een leerachterstand of zo of iets niet zou begrijpen dat het op een scherm wordt uitgelegd in plaats van echt gewoon fysiek in de klas. Ik denk dat het wel moeilijker is. Dat is voor mij, valt dat mee, maar voor andere leerlingen weet ik wel uit mijn klas, die vinden dat moeilijker. Thuis heb ik natuurlijk ook andere dingen die je kunt doen. En het is natuurlijk heel verleidelijk om die docent gewoon op mute te zetten en te gaan Netflixen. Voor sommigen. En dus ik denk dat motivatie en misschien ook concentratie eigenlijk voor de meesten toch wel een groter probleem is als echt het niet begrijpen van iets worden uitgelegd op een scherm. Oké, Tim, heb je daar iets aan toe te voegen? Daar heb ik op zich zeer weinig aan toe te voegen, want we hebben daar over het algemeen dezelfde mening over. Ik vind ook afstandsonderwijs of online onderwijs efficiënter. Je doet minder nutteloze dingen eigenlijk, zoals presentiechecks. Soms doen docenten wel een presentiecheck, maar niet meer altijd. Huiswerkcontroles zijn eigenlijk uit de tijd en zo. Dus je hebt maar 30 minuten in zo'n online les, toevallig dan van onze school. Daar is ook kritiek op. Maar die kritiek die wordt eigenlijk weerlegd door het feit dat je in een normale les eigenlijk ook maar 30 minuten nuttig besteedt. Er wordt heel veel tussendoor opgaves gemaakt. En dat kan ook gewoon allemaal na schooltijd, als de lessen maar eerder af zouden lopen. Zo, dus jij vindt veel efficiënter natuurlijk die online, dat begrijp ik. En Ben, op wat voor niveau zitten jullie nu? Want jullie zijn 13 jaar en vertel. Ja, dat is 4 VWO. Wij hebben daarvan TTO. Dus TTO betekent dat je in klas 1 tot 3 VWO krijg je de meeste lessen, zeker ook wiskunde en zo, in het Engels aangeboden. Omdat het eindexamen in het Nederlands is, ga je dus in de 4e, 5e en de 6e krijg je dus geen lessen in het Engels meer, maar krijg je nog wel extra uren van het vak gewoon Engels. En daarin bereid je eigenlijk voor op een Cambridge certificaat dat je via school kan halen. En dat is toch wel heel fijn voor je latere volksstudie. Dus ik doe ook nog Latijn erbij van gymnasium als vreemde taal in plaats van Frans of Duits. Dus ik doe 4 VWO, gymnasium, TTO. Oké, dankjewel. Tim, wat ga jij als je 16 jaar bent, want dan heb je de VWO afgerond. Wat ga je dan doen? Ik denk dat ik lucht- en ruimtevaarttechniek of maritieme techniek ga studeren aan de TU Delft. Dat is een hele technische studie met heel veel wiskunde en ook heel veel natuurkunde. Maar toch waar je aan het eind van de studie ook echt iets mee kan. Je kunt in een vakgebied anders dat je alleen maar droge natuurkunde kan gaan geven op een universiteit. En Ben, jouw beurt? Ja, precies de studie weet ik nog niet. Ik ben naar verschillende universiteiten aan het kijken, maar ik heb al wel besloten dat het sowieso iets moet zijn. Een studie waar veel natuurkunde en wiskunde in voorkomt, maar het er ook wel een beetje op een toegepaste manier. Dan is het ook wel mooi om dan aan het einde, nadat je zoveel wiskunde en natuurkunde hebt toegepast, een resultaat te zien. Oké, dan gaan we weer naar meneer Van Gorsel. Meneer Van Gorsel, wat kunt u nog meer laten zien? Wat kenmerkend is voor online lesgeven? Nou ja, online lesgeven, het is natuurlijk zo. Toen ik hiermee begon, want we hebben al 2 coronaperiodes nu. Die eerste coronaperiode stond ik echt op een afstandje voor mijn bord. Ik ben naar school gegaan, ik heb de camera aangezet en ze zagen me helemaal, maar ik zag de leerlingen niet.
Maar nu kan ik met de leerlingen praten, ik kan door het bord bladeren, ik kan zeggen van kijk, dit hebben jullie volgende week, daar gaan we het over hebben. En dat hebben Ben en Tim hebben dat ook. Dat is straks de eenheidscirkel. En die eenheidscirkel die heeft hier 45 graden en dan heeft de sinus een bepaalde waarde en de cosinus ook. Maar het mooie ervan is, dit zit ongeveer recht op jouw bord. Dan hoef je niet meer, meneer Van Gorsel staat in de weg. Nee, meneer Van Gorsel die is er gewoon en die praat tegen jou en die kan... kijk, jij bent er ook weer. Het is fijn, het is veel betrokkener, het is veel directer. Eigenlijk zou ik dit... Oh ja, dit blijft wel natuurlijk, hè. Want die coronatijd die zal hopelijk wel een keer overgaan. Maar deze techniek en de manier van met elkaar spreken en uitleggen, die zal zeer waarschijnlijk blijven. Want ik vind dat een machtig wapen. Je kunt gewoon, je lessen zijn nooit kwijt, dat heb ik gezegd net. Hoeveel leerlingen hebt u nou? Ja, dat zijn er echt heel veel. Hoeveel? Ik denk dat ik zit boven de 200. Ik zit op 208 heb ik de laatste keer gezien. En dat klopt nog niet helemaal, want ik heb een paar extra leerlingen uit het VMBO erbij gekregen, VMBO 3. En die worden niet meegeteld. Die zitten in maatwerk. Dat is mooi. Dat is extra en expres voor deze tijd bedacht. We hebben natuurlijk hier geen leerlingen. We kunnen hier op school best wel leerlingen bergen. En dat doen we 's middags. 's Middags zijn ze hier welkom. Sowieso de examenkandidaten zijn hier 's middags welkom. Niet te veel, want er mogen er niet meer dan 10 in het lokaal. En ik vind 8 ook al aardig veel. Want er worden natuurlijk vragen naar jou gesteld van... Meneer, doe ik het zo goed? En dan laten ze je schrift zien. En dan moet je dat schrift gaan bekijken. Ja, je kunt niet anders dan in dat schrift gaan kijken. Ja. Dus... afstand bewaren in het echte onderwijs is gewoon heel erg moeilijk. Ja, maar dat maatwerk is heel goed voor de leerlingen die extra aandacht nodig hebben. Want Ben en Tim zeiden het ook. Kijk, Ben en Tim, ja, dat zijn modelleerlingen die vinden wiskunde zo leuk. En natuurkunde ook en scheikunde. Maar er zijn ook leerlingen die zeggen van... oh, wat ben ik blij dat ik op mijn bed kan blijven liggen. Ja. Ik overdrijf, sorry dat ik ze leerlingen tekort wil doen. Ja. Maar die leerlingen hebben les nodig en dat kunnen ze ook krijgen. Dus ja, volgende week woensdag heb ik weer extra leerlingen uit de 3e klas. Ik heb voor ze al een filmpje geüpload. Er staat al een lesje over sinus en cosinus klaar. En dan kunnen ze straks bij mij daarover komen praten. En dan zie ik ze. Dus ja... ja, maar wordt gewerkt, hè? Nou, Ben en Tim, jullie hebben ook iets voor de meneer gemaakt. Kun je daar iets van vertellen over een kacheltje? Ja, dat kacheltje, dat is toch wel een leuk verhaal. Dat is ondertussen ook al wel redelijk beroemd op de hele school geworden. Het was een donderdagmiddag, toen hadden we les van meneer Van Gorsel. En het was nog in een tijd dat we gewoon allemaal naar school mochten komen. Zit je daar met z'n 20 in een lokaal. Alleen toen moesten alle ramen open om te ventileren. En nou ja, in theorie was dat erg leuk bedacht. Maar in de praktijk was het ondertussen al november. En daardoor oktober of november. En daardoor was dus alles zo koud in die hele school. Ik geloof dat we daar op een gegeven moment met onze winterjassen in dat lokaal zaten. En toen zei Van Gorsel van laten we nou eens een keer mentale warmte creëren. En dan ga ik wel bij de kringloopwinkel, want ik was daar langs gelopen, weg naar school, zo'n nepkacheltje kopen om in het lokaal te zetten. Dat is een echte kachel, mag niet, maar zo'n nepkacheltje wel. Toen dacht ik van dat was een verrassing voor hem. Ik heb thuis nog wel zo'n ding staan. Ik had zelf gewoon een kastje van hout gemaakt. En daar een paar haardblokken in gedaan met een paar van die neplampen ertussen. En het zag er eigenlijk dus echt gewoon goed uit. Als een kacheltje, je kon die lampen ook aanzetten. En dan zag het er echt uit alsof er gewoon een vlammetje in was. Kijk, dus het kacheltje nou net min of meer in beeld. En die achterkant is dicht meestal, want die staat dan tegen een muur aan. Dus dat heb ik in de bus met een Big Shopper met me meegenomen, de volgende vrijdagochtend. En toen heb ik met behulp van andere docenten het lokaal van meneer Van Gorsel opengekregen. Dat was nog donker, was nog voor schooltijd. Toen heb ik dat kacheltje aangesloten en in een hoek gezet. En dat heb ik aangedaan. Ik heb de lichten van het lokaal uitgedaan en ik heb meneer Van Gorsel opgewacht. En hij zag mij niet, want het was donker. En het eerste dat hij zag toen hij zijn lokaal binnenkwam was dat kacheltje in de hoek. En dat vonden ook andere leerlingen uit mijn klas en uit andere klassen zo leuk. Dat weten ondertussen de hele school. Dankjewel.
Hebben ze nog een vraag opgestuurd? Ja, ze hadden nog een vraag opgestuurd, maar dat verhaal was nog net niet helemaal af, want ik dacht, we hebben nog een kerstboom nodig. Hè? Dus ik had direct na de herfstvakantie de kerstboom, dat was vele weken te vroeg, maar daar kon je niet vroeg genoeg mee beginnen. En dat is maar goed ook, want we hebben de advent niet helemaal af mogen maken vanwege de corona. Nou, Tim die had, kijk, want dat kon je hier zien, zou u som 14b nog even uit willen leggen? En dat ga ik nog even doen voor jou, Tim. Dat kan nog wel even hoor. Ik zal het snel doen. Hup, hier komt hij weer. Ja, dit is eigenlijk gewoon wat ik normaal tijdens een afstandsonderwijs doe. En dan is nu deze som aan de beurt. Die. Oké. De som van de ogen minder dan 7. Nou ja, minder dan 7. Dan kun je dus 6 gooien. Je kunt 5 gooien. 4 gooien. Of 3 gooien. Nou, 3 gooien, dat is wel makkelijk. Dat is een 1, een 1 en een 1. Op hoeveel manieren kan dat? Op 1 manier. 4 gooien is ook wel makkelijk. Dat is een 1, een 1 en een 2. Op hoeveel manieren gaat dat? Ja, dat is natuurlijk 3 keer, want die 2 kan op de tweede dobbelsteen of op de eerste dobbelsteen. Stel dat je een rode, een groene en een blauwe hebt. Akkoord? 5 gooien. Haha. Nou, die had ik er net al, hè. Die had ik er net nog, hè. Dat was 6 keer samen. 6 keer. Dan hoef ik dat niet nog een keer te doen. En 6 gooien, oh, dat is nog best wel veel werk. Ik zal hem even kijken of ik dat kan. 1, 2 of een 3. Hoeveel keer gaat dat? Een 2, een 2 en een 2. Hoeveel keer gaat dat? En een, ja, wat kan ik nog meer? Een 4, een 1 en een 1. Een 1, een 1 en een 4. Hoeveel keer gaat dat? Ik ga hem niet afmaken. Dit is maar op 1 keer. Dit is op 3 keer. En wat is deze? Vraagteken. Denk daar maar eens over na. Zo, kijk, dat was even een spoedcursus natuurlijk. Jan, jij bent er weer. Ja, nou, voordat we het afronden, hebben jullie nog wensen? Of dat je zegt van, dat wil ik nog eventjes kwijt aan de kijkers? Ben, jij mag als eerste? Nee, dat is niet echt het geval. Afgezien van dat ik toch online lesgeven met wiskunde, dat gaat op deze manier toch eigenlijk wel erg goed. Maar ja, dat komt ook vooral doordat meneer Van Gorsel toch zeker wel handig is met de computer. Er zijn ook docenten die zijn wat minder handig met de computer. En dan krijg je dus eigenlijk wel gewoon een online les, maar die is redelijk, niet echt interactief. Dus dat is op zich wel jammer, maar ik zie toch wel dat een heleboel docenten die vorig jaar maart echt gewoon redelijk slecht waren met de computer, heel veel moeite hebben gedaan om zichzelf toch een manier aan te leren om de leerlingen online te spreken in een redelijk interactieve les. En daar zich echt voor ingezet hebben. En ik zie nu dat toch de meeste docenten toch echt wel iets kunnen met de computer en zo echt een leuke les voor de leerlingen proberen en kunnen geven. Dankjewel Ben. En Tim, wat is jouw mening of wens? Ik heb ook niet heel erg veel te zeggen, anders dan dat online lesgeven wel zeer efficiënt is. Maar wat men wel moet weten is dat het geen vakantie is. Dus zeggen van in de coronavakantie, dat gaat helemaal niet op. Het is niet zoals 50 jaar geleden, dat als je geen school hebt, je niks te doen hebt en je de hele dag buiten kan spelen. Er zijn tegenwoordig ook heel veel manieren om online werk te kunnen controleren en zo. En de meeste worden ook wel benut. Dus het is geen vakantie, maar wel gewoon school. Nou, dankjewel. Dat is een heel mooie uitspraak. Dankjewel. Meneer Van Gorsel, nog een wens of een... Nou, ik ga straks gedag zeggen. Jij mag ze gedag zeggen voor het. Ik vond het een supergoed programma, denk ik. En nog even kijken voor de zekerheid of... Ja, hij loopt nog steeds, hè. Ja, want soms gaat er wel eens wat mis. En als er wat mis gaat, dan ben je niet blij. Dat weet ik wel. Nou, bedankt voor dat ik bij jou in het programma mocht zijn. Nou, dan ga ik nog eventjes de kijkers bedanken natuurlijk. Bedankt voor het kijken. En zeker bedankt meneer Van Gorsel. Die heeft dit helemaal... als een dirigent zijn orkest begeleidt. En natuurlijk Tim en Ben, nogmaals dank. En natuurlijk het voortgezet onderwijs van Zeeuw-Vlaanderen, die de directie en andere mensen die dit gesteund hebben. Ik ga het afsluiten en ik vond het fijn om te horen hoe dat mensen die 50, 60 jaar jonger zijn dan ik, dat die dan zo'n danig les krijgen in deze toch wel moeilijke tijd. Tot ziens en ik ga er weer vandoor met mijn eentje op pad. En ik ga er ook vandoor. Doei. Doei. Allemaal.